Ik ben Abdel Ameras. Ik ben een pedagoog en vader van twee kinderen. Ik heb Trias Pedagogica opgericht, dat zich bezighoudt met oefenen van vaderschap en intercultureel pedagogiek. Wij geven opvoedingsondersteuning aan vaders in de vorm van opvoeddebatten en over verschillende onderwerpen. Wij geven ook workshops en training aan professionals rondom vaderschap. Wij onderzoeken ook of doen ook veel onderzoek rondom vaderschap en ontwikkelen ook verschillende materialen en methodieken. We hebben in 2012 hebben wij een innovatieprijs gewonnen, preventie kindermishandeling. In 2012, ook hetzelfde jaar, hebben we ook een methodiek ontwikkeld, opvoeddebatten met de Marokkaanse vaders. Dat was een specifieke methodiek. In 2015 hebben we verbreid naar migrantenvaders. En in 2021 hebben we verder ontwikkeld die methodiek. Opvoeden is een van de moeilijkste dingen en ook heel moeilijk om te definiëren. Want het heeft natuurlijk met tijd te maken, heeft met plaats te maken en heeft met cultuur te maken. Wat belangrijk is voor mij, is, hoeft niet belangrijk voor jou te zijn. Ook met de tijd, opvoeden van de jaren 50 of 80 of 2000. En wat ik zo ook zei, heeft met plek te maken in de grote stad. Klaanstad. En wij weten dat 80% of 90% van de vaders weten niet wat hun rol of effect van rol in de opvoeding, losser van de eerste 1000 dagen. Wat ze wel weten vaak is, ik ben een kostwinner en ik breng geld naar mijn gezin. Wat ook belangrijk is, een van de factoren, 60% van de Nederlandse gezinnen stemmen niet af of praten niet over de diepte van de communicatie. En dat is een van de factoren waar eigenlijk ook misgaat. Communicatie tussen stellen, maar ook taakverdeling tussen stellen is heel erg belangrijk. Tussen vaders en moeders. In balans, opvoeden in twee culturen is natuurlijk heel erg belangrijk. Hoe voed ik mijn kinderen thuis op? Hoe wordt mijn kind opgevoed op school, op straat? Hoe kan ik als vader betrokken zijn? En daarna, dus als de basis afgelopen is, dan gaan we naar de verdieping. En dat is eigenlijk huiselijk geweld, maar wij noemen dat huiselijk geluk. Want als je praat met vaders over huiselijk geweld, ja, niemand komt naar jou. Want wij weten natuurlijk dat heel veel vaders denken, oh, ik ben de dader, ik ga niet naar die bijeenkomst. Dus als we kijken naar de eerste 1000 dagen, vallen de eerste 1000 dagen bij gezond leefstijl of bij gevoelensintimiteit, seksualiteit? Dat is een belangrijke vraag die wij eigenlijk achterkwamen toen wij met vaders gingen praten over de eerste 1000 dagen. Namelijk is het eigenlijk valt het bij heel veel vaders valt het onder seksualiteit. Want vaders praten niet over seksualiteit, mannen praten niet over seksualiteit, ook onderling niet. Dus en dat is natuurlijk een taboe onderwerp waar we ook heel voorzichtig mee moeten beginnen met vaders. Maar ik heb een aantal reacties van vaders rondom het bespreken maken van eerste 1000 dagen. Eén vader die zei, ik herinner me vooral de negatieve dingen. Slapeloze nachten, veel kosten, machteloosheid, ik weet niet wat dat kind wil. Dus dat is wat vaders eigenlijk herinneren aan de eerste 1000 dagen. Ik wist eigenlijk niet over de ontwikkeling van het kindje in de buik. Ook wist ik niet dat deze periode zo belangrijk was voor de rest van het leven. Dat zegt natuurlijk heel veel. Ik vond het moeilijk om contact te maken met mijn baby. Wat begrijpt hij? Herkent hij mij überhaupt? Hoe kan ik met hem haar spelen? En de film die je net gezien hebt is een mooi voorbeeld voor die vaders. Al met al, we weten dat vaderschap, dus al vaderschap, dus bewustwording van vaderschap, is al een probleem. Heel veel vaders weten niet wat hun effect is. En met eerste 1000 dagen is het nog helemaal een ramp. Dus daar zou ik zeggen, focus alsjeblieft ook op dit onderwerp. Als je met migrantenvaders wil werken, is uiteraard het werk belangrijk dat je naartoe gaat. Dat je echt hun opzoekt. Moskeeën, cafés, ontmoetingen. En wat ook belangrijk is, dat is het allerbelangrijkste die ik 14 of 16 jaar geleden heb geleerd. Ieder ouder wil het beste voor zijn kind. Focus op de intentie van de ouders en niet op de competentie. Vertrouwensband is het allerbelangrijkste in alle niveaus, in alle contacten. Vertrouwensband is belangrijk.
laagdrempelige karakter is ook heel erg belangrijk. Dat je niet boven de ouders of vader staat, maar naast die vader staat. Van, we gaan met elkaar erover hebben. Rustig opbouw. En wat ik hiermee bedoel, is eigenlijk dat je niet gelijk met praten over seksualiteit, of niet gelijk praten over huiselijk geweld, maar wel rustig opbouwen. Hoe gaat het met de communicatie? Hoe ben je opgevoed als vader? Wat heb je geleerd van je vader? Wat heb je gemist van je vader? Hoe zou jij dat overbrengen? Of heel weinig aanbod voor vaders, die echt op de behoefte spelen. Denk ook aan de flexibiliteit. 's avonden, als je met vaders wil werken, dan moet je echt in de avonden werken. Dan moet je in de weekenden werken. Wij werken alleen maar in de avonden en weekenden. Per dag hebben we bijna geen vader, of krijgen we helemaal geen groepen als we met vaders willen werken. Dus daar, denk ook daar aan. Dat vaders houden van uitdagen. Ze willen elkaar uitdagen, ze willen elkaar. En daarom heet het ook bij ons opvoeddebatten.